Volg Rode JC Kerkrade ook via Hives, Facebook en Twitter. Zo ben je altijd op de hoogte van het laatste nieuws van jouw favoriete club. Mitchell Paulussen is een aanvallende middenvelder die al vanaf zijn 7e in de jeugdopleiding van Rode JC speelt. De 20-jarige wordt gezien als een groot talent en tekende vorige week een contract voor 2 jaar met een optie voor nog een seizoen. Ja, het gaat zeker goed. Ik train vast mee met het eerste. Vanaf de winterstop, zeg maar, mee op trainingskamp geweest. Tegen Groningen thuis, 5-6 minuutjes ingevallen. Dus ja, het gaat wel goed. Vorig seizoen was je nog tweedejaars A. Dit jaar ben je dan een beloftespeler geworden. Vertel eens, hoe zag je in het begin van het seizoen, wat is er toen aan jou verteld hoe dit jaar er voor jou uit zou gaan zien? Ja, ik ben gewoon begonnen op het tweede, zeg maar. En ja, in het begin was het best moeilijk. Omdat ik toch, vorig jaar zat ik er ook tegenaan. En het was een beetje wel een teleurstelling voor mij om op het tweede te beginnen. Ja, dus de eerste 2-3 maanden zag je dat ook wel aan mijn spel. Maar daarna heb ik gewoon de knop omgezet voor mezelf. En ja, sindsdien gaat het steeds wel beter. Ja, want vorig seizoen was er natuurlijk nog geen tweede en trainde je regelmatig mee met het eerste. Dus jij had eigenlijk al wel gehoopt of verwacht dat je misschien meteen al met het eerste zou mogen aansluiten? Ja, ik had het zeker gehoopt en ook wel een klein beetje verwacht. Maar het gebeurde niet, dus ik moest gewoon weer opnieuw beginnen, zeg maar. Regilio Vrede is de trainer van Paulussen bij de Belofte. Daar is de geboren kerkradenaar wekelijks een van de sterkhouders. Nou ja, weet je, als trainer zijnde kijk je dan puur op voetbaltechnisch gebied. En dan het verschil wat hij dan maakt, zeg maar, ten opzichte van andere spelers, is dat hij de kwaliteit heeft om in zijn eentje een wedstrijd te kunnen beslissen. Dus ja, goed. En waar heb je het dan over scoren, assist geven, waar heb je het over precies? Scoren, denk ik. Ik denk dat hij gewoon op intuïtie speelt. En dan krijgt hij de bal en dan komt het in hem op van oh, ik moet eventjes 3 man voorbij en dan moet ik hem binnenschieten. En dat doet hij dan ook. Sinds de winterstop is Paulussen aangesloten bij het eerste. Na een succesvol trainingskamp in Marbella traint de middenvelder regelmatig mee en zit ook af en toe bij de wedstrijdselectie. Als je op de bank zit, hoop je, je hoopt natuurlijk dat je in mag vallen. Maar ja, je weet, Roda speelt het degradatievoetbal en ja, elk punt is, moet dus hard voor vechten. Dus je weet van, dat het moeilijk is om minuten te maken, maar je hoopt er natuurlijk altijd op. Ja, hij pakt wel, er zijn bepaalde details die hij oppakt, het simpeler spelen. Hè. Voorheen had hij nog dat hij toch te lang met de bal bleef lopen, waardoor hij balverlies leed. En nu is het echt simpel spelen, 1-2 keer raken. Het is nog niet helemaal uit natuurlijk, hè, want het heeft natuurlijk wel een bepaalde tijd nodig. Hè. Het kan niet van vandaag op morgen natuurlijk totaal veranderd zijn. Alleen je merkt wel dat hij daar volwassener in geworden is. Ja. Het harde werken van Paulussen werd beloond met zijn thuisdebuut in de wedstrijd tegen FC Groningen. Het was een perfecte wedstrijd. Het werd al snel 3-1. En ja, ik zat op de bank en begon al een beetje te hopen van het zou wel een mooi wedstrijdje kunnen zijn om thuis je debuut te kunnen maken. Want wat had de trainer daar met je over gesproken? Van nou, je kan je debuut gaan maken, het zit eraan te komen of werd er niet over gesproken? Dat niet. Ja, ik kreeg wel. Via gesprekken te horen van trainingen gaat het goed. Dus ja, ik was wel aan het hopen toen ik op de bank zat die wedstrijd. Ja goed, en nou komt Mitchell Paulussen komt daar ook zeg maar, komt er ook aan. En als je dan kijkt naar de jeugd, dat is dan zeg maar een inspiratiebron en een motivatie om toch je best te blijven doen, want je ziet dat het mogelijk is. Ja, het plan is eigenlijk nog steeds hetzelfde. Ik wil gewoon vast bij het eerste komen. Ja, en vanuit daaruit zoveel mogelijk minuten proberen te maken.